Kappa. Sido en de dames naar de finish. Een mooie dag voor de Hienste Marathon in Driessen-Waterswaard. Meer dan 135 deelnemers lijnen het over hindernissen aan. Maar voordat ze losmaaien, krijgen de hinders eerst een check. We nemen vooral de hartslag op, als die net te heeg is. Dus als er boven de 100 komt, dan is er echt wat onder hand. En dan moeten we daar een verder naar zien. 14 keer fjouwen, dat is 56. Voor de rest moeten de deelnemers hier een 8 rijden. Zodat we kunnen zien dat er geen kreupele hinders de marathon binnenkomen. Want dat is zelf net rijden. Ik denk dat ze inderdaad die korte route gaan doen. En moet je het paard even zien trekken. Er zijn meer dan 134 deelnemers. Ze komen uit het hele Longenwij, jezelf uit de regio, maar ook uit Noord-Brabant en zelfs ook uit België. De organisatie is tevreden met het aantal deelnemers. Ik al binnen er de laatste jaren meesken ophouden. Mensen gaan in de coronatijd toch wel een oor bezigheid voelen. Hinders moesten wel terrein worden en hier men misschien net altijd zin aan. Dus dat zullen we zeker als een van de redenen daarvoor. Maar het publiek, dat is maar machtig aanwezig en krijgt bijzondere hindernissen te zien. Die hindernissen blijven een uitdaging voor de deelnemers. Hoe gaat het tot nou, Tajoet? Nou, we zijn net helemaal tevreden, maar we maken er een mooie dag van. Dat is voor u het belangrijkste. Hè? Het gaat net helemaal zoals het wil, maar op zich, sommige hindernissen wel en sommige hindernissen net. Het moet al een beetje mee zitten in de hindernissen. Hè? Ja, leidt dat dan echt om de focus houden aan de hele dag? Dat is zeker. Hè? Er zijn al wat hindernissen, maar al wat hindernissen focus houden. En als je dat net helemaal gaat, dan gaat er wel eens wat mis. Van Joen worden de kampioenen van de Hienste Marathon huldigen.